Mijn naam is Ronald Frankvoorde. Ik ben Senior Manager bij Kyocera Document Solutions Europe. Wij zijn een leverancier van hardware en software en informatietechnologie voor de business. We hebben 18 sales companies in heel Europa, inclusief Rusland en Zuid-Afrika. We doen dat ook via partners, international partners. En we doen dat via directe en indirecte kanalen. En dan moet je bij denken aan sales companies die het via groothandels doen, via system integrators en dealer-netwerken. Ik werk hier al bijna 7 jaar en ben verantwoordelijk voor het ISO 14001-programma, wat we recentelijk hebben vervangen en opnieuw gecertificeerd. Het 14001-programma doen we voor heel Europa. En, we zijn heel blij dat we recent weer een nieuw certificaat hebben gekregen. ISO 14001-norm is in het grondbeginsel een norm dat je als organisatie kan aantonen wat je doet om je milieuprestaties te verbeteren. Uiteindelijk het doel is dat je een doelmatige manier van werken implementeert. Dat je kan aantonen dat je aan de verwachtingen, eisen en wensen van de belangrijke stakeholders voldoet. Het motto van ons bedrijf is Respect the Divine and Love People. En dat heeft alles te maken met hoe wij met onze mensen willen omgaan en hoe wij met onze sociale omgeving willen omgaan. Dat is de drijfveer dat wij proberen producten en diensten te leveren die zo schoon mogelijk en zo eerlijk mogelijk zijn. Het is ook natuurlijk een commercieel element, dat moeten we niet ontkennen. Maar de drijfveer is dat wij goed willen doen voor onze sociale omgeving. We hebben voor Certificeringsadvies Nederland gekozen omdat wij allereerst kennen de eigenaar, Nederlands van der Pol. Die heeft al een aantal keren bij ons seminars een lezing gegeven. Ten tweede, het bedrijf heeft een no-nonsense aanpak. Het is korte lijnen. Ze hebben een goed advies en een consultancypoot die ons adviseerde om zeg maar, de zaken wat simpeler aan te pakken in plaats van dat we het heel breed kunnen opzetten. En we hebben een multi-site certificering, streven wij na, dat hebben we ook gerealiseerd. En dat betekent ook dat je een controle moet hebben op de sales companies, hoe zij hun ISO-programma uitvoeren. Wat hiervoor het voordeel is voor Kyocera, is dat we vanuit Headquarters kunnen meten wat de milieuprestaties zijn van de verschillende sales companies. Dat we kunnen zien of ze hun belangrijkste milieurisico's nog borgen en of zij nog voldoen aan de relevante wet en regelgeving op het gebied van milieu. Daarnaast hangt er zeker ook één nadeel aan vast. Dat betekent namelijk dat als één sales company faalt tijdens de externe audit, dat de hele groep het certificaat verliest. En dan zie je ook dat Kyocera hierin veel eigenaarschap toont en het duurzaam ondernemen in Europa gewoon heel erg serieus neemt. De no-nonsense aanpak die zij voorstaan is ook dat we zeggen we moeten hele tastbare targets nastreven. En dat stond mij heel erg aan, want dat waren niet allemaal van die zeg maar theoretische modellen. De business moet een aantal dingen realiseren en daarmee kunnen we het verschil maken. En dat ademt eigenlijk Certificeringsadvies Nederland helemaal uit. En dat is de reden dat wij hebben gezegd, die club willen we graag hebben om ons te helpen met het ISO-certificeringstraject. En dat heeft ook tot goede resultaten geleid. En dat is ook elke keer dat Certificeringsadvies Nederlands ons daar scherp op houdt van gaan we niet te veel weg van de doelstelling, blijven we nog wel goed bij het doel wat we proberen na te streven. Met deze standaard hebben we een veel simpeler proces in kunnen richten. Zo sterk dat we het overwegen om zelfs met andere ISO-certificaten tegelijk te laten draaien. Dat maakt het voor ons veel efficiënter om het certificeringstraject te doen, dat is één. En aan de andere kant ook veel minder tijdbelasting voor onze sales companies. Want we hebben een aantal certificaten hier in het bedrijf. En de combinatie daarvan, om dat in één keer te kunnen doen, maakt het veel makkelijker en het is veel inzichtelijker.